non-dual. Honderd kleuren, mijn palet. 100 kleuren, ben weer let. Ik ben een let, ik ben een tiet. Waar is die visioen? Ik hoor wat ze zijn. Maar best wel werd te let omdat de season op de beat. Maar het is niet kom met de heat. Alright, dat is dan wat ding. Binnen B, binnen zijn, maar sappelen. Dingen die we dan te season op een plak, we hebben plak voor wit. De brood is absoluut net wat het lieket. De brood is absoluut net wat het lieket. Als nog in de matrix vers is, zit ze haar is hoek. Ze meisje meest kunnen onzoen. Mijn dingen in de lof sprayen. Mijn dingen in de wetten sprayen. Mijn dingen in het voedsel gooien. Mijn meesten hun gezicht net vrij laten horen. Ja, doe ademstien, zie ik helestien, eigen adem erin. Dat is net zoen, als een lieds, beetje bacteria's. Denk wat de dorst, ja die groeit. Sahara zoekt de meeste mij weten, dit hard op, draven ze. Wiezes op de klok, wiezes op de klok, zodra we zezen. Wiezes op de klok, dit is stop no, want ik wil die verspreiden hoe het stiert. En praat erom maar Els en niet, dit het omkeert. De engelen zullen die buggy leiden, maar de gesprekken die is best 104. Doch het ook al beurs lucht, maakt het net uit, is een feestje 104. Ja, we binnen een bevrijdingstocht doen het harde. Lik als Gandhi, in vrede. Laat het duidelijk wijzen dat we in vrede blauwen, althans ik, dat is mijn, ja. En ik kan net de rocht om oor te beslissen wat de mij zien op haar lippen bak. Dat is Wobby, dat is Wobby, dat is Wobby. Voor de rest, uiter je ik, word ik vuur. Saharus klemmen, die dingen die ze dochten. Yo, de straling van de wifi en het naar je netwerk, naar je generatie, die is net fijn, die is crap.